Leon Vlemmings, je hebt net afscheid genomen van je staf en de spelers. Hoe was dat? Ja, dat is met behoorlijk wat gevoel en emotie. Omdat ja, je begint daar niets met hoge verwachtingen. Ik als trainer en heel veel mensen rondom mij heen. En ook met de spelersgroep die behoorlijk nieuw is. Ja, als dat eindigt na maar 5 maanden, en die 5 maanden behoorlijk heftig zijn geweest, dan moet je het ook even goed afsluiten voor in ieder. En dat hebben we net gedaan en dat was mooi. Heb je het ontslag zien aankomen? Zeker. Ja, de laatste weken is er van alles in de club gebeurd. Daarvoor zit een degradatie en een hele nieuwe groep samenstellen. Factspatroon heel erg hoog. Nou, dat wist ik van tevoren. En, ik ben vooral heel teleurgesteld dat ik gewoon niet in staat ben geweest om op kortere termijn tot sneller resultaten te komen en ook wat beter voetbal. En dat is wel iets waar ik me enorm verantwoordelijk voor voel. Daar baal ik van. En uiteindelijk als je ziet wat er in de club afgelopen tijd gebeurt, dan weet je dat uiteindelijk ook de druk als je geen wedstrijden wint op de trainer komt te liggen. Nou, zit lang genoeg in de voetballerij om te weten wat er dan kan gaan gebeuren. Ja, vorige week werd Dennis Bekking al opzij geschoven. Wist je toen ook van, mijn dagen kon ook wel eens geteld zijn? Dat weet je, omdat er telkens, het mechanisme zo is, dat er als er niet meer uitgaat. En je zit in zo'n fase van de club. En je wint dan niet de volgende wedstrijd. Dan wordt de volgende, komt naar boven toe. Dat is ook gebeurd. Waarom is het geen gelukkig huwelijk geworden tussen jou en Go Ahead? Ja, dat is een... ik vind zelf dat, buiten wat ik net zelf zei, waar ik me enorm in teleurgesteld ben en ook mijn verantwoordelijkheid verantwoordelijk voel. Voor hetgene wat ik heb kunnen betekenen in een korte periode. Ik vind zelf dat Go Ahead een grotere wedstrijd moet spelen als dat je alleen maar ziet wat nu op het veld plaatsvindt. Gezien de historie en gezien de ambitie die er is, dan zie je ook dat er heel veel trainers hier niet zijn geslaagd. En ja, dat ligt dan aan ons als trainer. Het ligt dan ook wel iets breder. En dat bedoel ik mee te zeggen met een grotere wedstrijd die Go Ahead moet spelen. En daar is nu een begin mee gemaakt in mijn ogen met Hans, die de club in is gestapt. En ik heb hem als een enorme, eerlijke, oprechte man ervaren. Wat in mijn ogen heel belangrijk is om duidelijkheid te creëren in verschillende lagen in een organisatie. En dat is hij nu aan het doen. En wat ik ook wel mooi vind, zo kan het dus ook in de voetballerij, dat als je uiteindelijk bij elkaar zit en hij gewoon de situatie schetst, en we komen niet ten ei. En je krijgt daarmee gewoon een beslissing van we gaan niet met elkaar verder. Dat het op een manier is gebeurd die heel direct en open is, waardoor je eigenlijk met elkaar gewoon verder kunt. Dat is een heel groot compliment vind ik voor degene zoals hij dat heeft gedaan. Zo hoor je een organisatie te leiden in mijn ogen. Ja. En ik begreep zelfs ook dat je zelf nog advies hebt meegegeven van met Go Ahead moet je misschien die richting op gaan denken. Ja, ik wil niet over mijn graf regeren. Maar zo was het wel het gesprek. Ik heb Hans gewoon vanaf het begin van toen ik kwam, heb ik contact met hem gezocht, omdat dat hij op de achtergrond wilde zijn. Het leek mij normaal dat een groot aandeelhouder dat je daar kennis mee maakt. Dus we hebben een goede band opgebouwd. Ja, en dus in het gesprek van zondag, waarbij hij zei van ja, door de situatie, ik kan niet anders dan dit nu te doen. We hebben volgens ook zitten filosoferen over en nu. Nou, het is ook wel mooi dat ik dat gesprek op die manier plaatsvond. Ja. Als je de klok 5 maanden terug kunt draaien, zijn er nog dingen die je anders zou doen als je het nu opnieuw kan doen? Oh, ongetwijfeld. Maar kijk, ik ga nu eens even uitrusten. Het zijn echt 5 hele heftige maanden geweest. Ik sprak laatst iemand dat
dat Marcel Keizer zei dat hij, toen Ajax stopte van Cambuur, dat hij de periode Cambuur nog heftiger heeft ervaren als bij Ajax. Dan heb ik hetzelfde met Feyenoord en met Go Ahead. Nu dit zeg maar heeft plaatsgevonden, ga ik eerst eens even mijn zinnen verzetten, even andere dingen doen. Waardoor je ook gewoon even rustig kunt kijken naar wat er allemaal gebeurd is. En vooral naar mezelf. Wat ik anders had kunnen doen. Beter had moeten doen. Om daarvan te leren. En daar hebben we nu niks aan. Maar dat zijn wel belangrijke dingen om daarvan te leren en weer verder te gaan. Heb je de spelersgroep nog iets meegegeven net? Zeker. Kijk, er zitten allemaal jongens die echt goed kunnen voetballen. Alleen er zijn wel een aantal dingen meer nodig als alleen maar goed kunnen voetballen. Daar hebben we straks even over gehad. Ik heb hen bedankt voor een hele goede samenwerking. Ik heb uitstekend met een spelersgroep professioneel gewerkt. Ook de directie heeft voor mijn ontslag ook met hun gesproken. En vertrouwen in spelersgroep en trainer, daar zat verder helemaal niets. Dat zie je vaak. Hè? Dat zou helemaal een reden zijn als een spelersgroep niet meer in jou gelooft. Dan ben je snel klaar als coach. Dan kun je zelf daarin gewoon opstappen. En dat is helemaal niet het geval. Dat maakt het misschien wel extra moeilijk. Maar binnen de situatie waar de club in zit en uiteindelijk deze beslissing wordt genomen en de manier waarop ik met Hans met name dat zo is besproken, is het niet extra moeilijk. Het is ook heel mooi dat het ook met de spelersgroep en een staf en een directiecoach op die manier ook kan. Ik wens spelers en deze mooie club alle succes toe. En ik ben er ook van overtuigd, wat ik misschien net ook al zei, dat in hetgeen wat nu binnen de organisatie plaatsvindt, waar Hans richting aan geeft, dat het hier uiteindelijk dat het noodzakelijk is en uiteindelijk ook goed gaat komen.